Het eerste onderwerp dat ik zal bespreken betreft verjaring en dan in het bijzonder verjaring bij bezit ter kwader trouw. Daarna gaan we uitgebreid stilstaan bij ontwikkelingen op het gebied van de stille verpanding van vorderingen, gevolgd door een bespreking van het onderscheid tussen roerende en onroerende zaken en de bijbehorende natrekkingsregels. Tot besluit zal ik enkele arresten bespreken die meer losse vlodders zijn. Faria. We beginnen dus met de verjaring, verkrijgende verjaring voor de bezitter te kwader trouw. Dat is een onderwerp dat geregeld wordt in artikel 105 van boek 3 Burgerlijk Wetboek. Over dat onderwerp verschijnt sinds 2008 een grote hoeveelheid jurisprudentie. Ik zal uw geheugen nog even opfrissen voor zover dat nodig is om de meest recente ontwikkelingen te bespreken. Het gaat dus bij dit onderwerp om artikel 105 boek 3, een artikel dat aanvankelijk nogal omstreden was. Het artikel zegt dat degene die een goed bezit op het moment dat de vordering strekkende tot beëindiging van dat bezit verjaart, eigenaar van dat goed wordt, rechthebbende, zelfs al was zijn bezit niet te goeder trouw. Er is van meet af aan veel kritiek geweest op deze bepaling. De kritiek op dit artikel is mooi samengevat in de kreet dief wordt eigenaar.